Ik ben Donnie van der Roest, ik ben 21 jaar, ik kom uit Den Haag. Muziek is mijn leven. Ik zing nu al een tijdje rond, eigenlijk al bijna 4 jaar ongeveer. Ik heb nu mijn tweede single heb ik nu uitgebracht. Of die komt uit 14 januari. De liefde heeft ons allebei. Vorige keer stond ik ook al bij Toppers van Oranje met mijn eerste single, Mijn hart gaat boem boem. Ja, het balletje begon eigenlijk te rollen. Zo kom je hier, kom je daar, een cafeetje, pak je even de microfoon en dan, ja, zo ga je eigenlijk verder bloeien. En een aantal jaar verder, ja, dan word je gevraagd om te zingen, dan heb je je setje en zo gaat het eigenlijk verder. Nou, in principe eerst was het talentenjachten natuurlijk. Dus hier en daar in de regio talentenjachten meepakken. Altijd leuk om te doen. En zo begint eigenlijk wel iedereen een beetje. En dan ja, beetje bij beetje ga je zelf wat opbouwen, zelf iets creëren. En dan wil je toch toewerken naar je eigen repertoire. En eigenlijk gewoon echt Nederlandstalig, echt het volks. Echt wel vernieuwend. Dus ja, maar ook wel André Hazes en bijvoorbeeld Sean West. Ja, noem maar op, eigenlijk van alles wel. Maar een groot voorbeeld Ruim Hesja natuurlijk. Dat is echt wel een voorbeeld van mij. Ook omdat ja, Den Haag komt, maar ook ja, gewoon de muziek. Iedereen vindt het goed, iedereen vindt het leuk. En dat is het gewoon. Wat hoop je dat er nog meer gaat gebeuren dit jaar? Nou, dit is dan mijn tweede single breng ik uit. De liefde heeft ons allebei. Ik ben nou ook al bezig met een duet samen met Jordi Falcon. Voor de zomer, dat wordt een zomersingle. Dus daar zijn we nu ook al mee bezig.